Er is geen gevaar voor de volkszoen zo'n de zuideestkant van Frentje. Troch een bron in de pleet zo'n de Salverderwei al rond sneun binnen bestrijdingsmiddels in het waterkaan. Na meetings doorblikken dat de sleet richting de Wenwijk net bot versmarrig is. Oren sletten met de pleets binnen Wolse slim versmargen dat ze leeghelden worden. Voor de 66ste keer is in Ljouwte Kuijer oversterrentocht van start gaan. De 1300 deelnemers erin de tocht in 4 dagen. Vanwege het verwachte middenwaar binnen op verschillende plakken boerenpleets en iepen op de schoolien. En bij tongerbuien wordt de route mogelijk omlijn. De eigen vierdienst de Schelling had al een maand zo'n 10.000 passagiers hebben. Van heel april tot heel mei winnen de bootkaartjes naar Skilge Vergees. Nevens de directie zie je dik 80% van de boten vol en wie de actie een succes. Speciale fietsambassadeurs met personeel van Ljouwte bedrijven op een fiets krijgen. Doel van de campagne Rij 2 voor 5 is om meestingsafvier te krijgen om 2 keer in de week op een fiets naar het werk te komen in steeds van in de auto. Om zo wat te dwan door de verkeersdrukte. Joen vannacht op naar buien en kans op tonger. De temperatuur leidt om de 6 graden hinnen. Morgen begint de dag met wat buikers, in daarin van een beetje geregeld zinnen. Maar met 11 graden nog hield het koud.